Omax, ja, een beetje man, 19 IT jari. En wat ik fase na ton voor je chingboy ting te committee no. If you etak, if un bigi tak fusa na ton, you kagron tapu in one thing sang, if you etak sa na ton na oso of na strati, dat is een probleem. Mijn papa You ba probleem. wiep me, Ja? wiep me. Uh-huh. Mijn mag durf in huis. Mijn mag durf teksten naar tongen in Oslo. En niet alleen thuis, maar ook op school niet. Overal. Want Sranatongo zat in een vervelend hoekje. Het werd alleen gesproken door mensen die net niet naar school geweest zijn. Marktmensen. Ja. Word je toch? Juist. Word je toch zeggen wat er Ruwe mensen. je. Ja, weet je wel. Ja. Dus je mag niet durven de Nederlandse taal was toen maatgeven. Als je Nederlands sprak, dan was je... De man. ja, weet je wel. Ja, En daardoor heeft iedereen ook zijn best gedaan om de Nederlandse taal goed te leren. Ook een voordeel, want nu spreken we de Nederlandse taal beter dan die Nederlanders zelf. Ja, echt waar. Dat heb ik zelf meegemaakt, vooral toen ik naar Nederland kwam. Ik dacht dat alle Nederlanders in Suriname toen de tijd even knap waren. Wanneer ben je zo? Nou, dat was die beeldvorming. Nou, beeldvorming samen bij Abito. Ja. En dan met praxeert dat, Aladdin weet man, dat is zo kon man. Ja. Weet je? En mijn pa ook de tijd met dat, van mama lees je hem, ga naar Holland, want dat heb je alle leren idee. Maar dat hoor je als klein jongen, weet je wel. Ja. En de kwikkie voor Holland. Ja, we studeren voor dat. Precies. Maar Samsa, ik ben Rocco, ik heb mijn MULO-diploma gehaald. En dat was in Suriname toen de tijd. Een stukje papier hoor. Dat ja, begin maar even bij MULO papieren. Ja, zeker. Ja, had je aanzien. Aanzien, ja. Direct. Je kreeg ook een goede baan. Ik kwam bij H.J. de Vries te werken in de boekhouding. En ik heb er eventjes gewerkt hoor. Want toen kwamen die Amerikanen in Suriname. Tweede Wereldoorlog. Het was net aan het einde, maar het was voor mij nog niet in zicht. Ja. Dus al die jongens, André Kamperveen, André Dundas, Pinas, Bippy Lof en Rudy Kappel. We allemaal hebben longas aan de rij. Voor Rocco, want de Amerika bij Pai Boom. Moro beter, lijkt de man in de foto. Dus, hoe ben je verdiend op z'n rij. Maar tegelijkertijd, omdat ze daar waren met die jachtvliegtuigen, weet je wel, en we ben ook vrij. En ze hebben toen een oproep gedaan voor jonge Surinaamse mannen, jongelingen, die interesse hadden om opgeleid te worden als jachtvlieger in Amerika. Dus ik heb me opgegeven. Ik had een MULO-diploma, Wippie Lof, al die mannen. André Kamperveen ook, samen school geweest. Maar ik was toen nog minderjarig. En mijn vader heeft dat radicaal afgewezen. Ik was wel geslaagd. Bij die test, hè. Ja. Rudy Kappel was geslaagd. En Wippie Lof is geslaagd. En die anderen niet. Wij met z'n drietjes. Maar dan moest ik een handtekening van mijn vader hebben. Maar hij heeft het afgewezen. Hij dacht, je gaat nergens. Blijf lekker hier hoor. Ja. Ik ga niet voor die Amerikanen weg. Nee. Maar Wippie Lof is wel zijn vader heeft wel getekend. En hij is wel gegaan hoor. En hij is ook jachtvlieger geworden. Ja. Maar ik was teleurgesteld natuurlijk. En toen heb ik besloten, ik wil weg onder het juk van mijn vader. En mijn moeder die had mij ook gedekt, hè. Want mijn moeder, mama loopt me. En toen heeft ze me gezegd, als ik niet bij mijn tantes wil gaan op de Antillen. En toen hebben ze gewoon betaald, ben ik naar de Antillen gegaan. En ik had ook daar direct werk hoor. Kwam ik op de Antillen direct. En daar is eigenlijk
het avontuur van mij begonnen. Aha. Heb ik 17 jaar gewoond en gewerkt. Ik ben met een Antilliaanse getrouwd. Ik heb daar 4 kinderen mee, 3 jongens en een meisje. Die oudste is wel al overleden, is 60 jaar geworden. En ik heb toen bij de KLM gewerkt, bij de Shell gewerkt, bij de politie. KLM, politie, Shell heb ik gewerkt. Het laatst bij de politie. Maar ik was ook een beetje recalcitrant. Hè? Ik pikte niks, omdat ik bewust was van mezelf. Ik wist wat ik was. Ik ken mijn capaciteiten. En ik wist dat ze me altijd nodig zouden hebben. Ja. Dus, Maar if ik tak ibe de recalcitrant, dan ik grokong ibe mak tak sena tonga na oso, nee. dan Maar bij whip me. de be ibe kis fong. Ja. Maar tide na de, you know want de bigi man sang itaka nga skrifa sena tongo. Fada dukong. Oh, dat nou, mooi theorie. Wel, dat doe ik die ik naar Holland. Dus Wat in dat bede? in 1965. Oké. 65 ben ik, november was het, ben ik van Curaçao eerst naar Suriname gegaan, ben ik een jaartje gebleven. En van Suriname mijn visa-kans gekomen naar Holland. En dan ben ik naar Holland. Dan ben ik op een one-hit, de eerste deukba, die we draaien logo. Dan ben ik wacht die. Dat is anders. Deswegen van mij bepraxeri. Dat alle wetman naar konman. Misschien wetman, vuilnisman, straatman. De laba en gaat kribbel. wali. Dus, mi imago komt groot dan weet ik. En zo af de mannen vast van dit takkie. En hij verstaat je. Want jij hebt natuurlijk Haarlems, Nederlands goed geleerd. En die mensen hier, die spraken allerlei dialecten. Ja. Weet je wel, ze verstonden je ook niet zo goed. En op die manier ben ik eerst bij de Gascon ben ik gaan werken. Heb ik 4 jaar gewerkt tussen alleen Nederlanders. Ja. De enige Blakka. Maar pas dan tongo bigi ja zo Ja, dat. bidding, die we door na doen rozo, Chisaro conta. Dat me een beetje tagi. Dus me ook voor jaren naar Gascon. En die man, het was een bedrijf dat omzette gas van gewoon gas naar aardgas geloof ik. Something like that. Maar ze waren al bijna aan het eind van hun werk hier in Nederland. En ze zouden verhuizen naar Duitsland. Maar naar Duitsland, min of meer. Omdat we bij aversie tegen de dozerie. Ze hadden de dozerie doen in de Tweede Oorlog. Ze hebben dat beeld weer, hè. Mensen vergassen en dergelijke. Dus min of meer dat we. Dan ben ik naar Holland en dan ben ik solliciteren. Maar aangezien ik ben descotoekbaar, dan ben ik solliciteren bij het gevangeniswezen. En toen hebben ze mij aangenomen. Maar ik dacht, het gevangeniswezen ook, Isabi, alle de man, de cipier, dat is ook boeren. De man Isabi schreef zelf. De man schreef, kat naar wat deed. Echt waar. Die cipiers waren gewoon domme krachten. En dat hadden ze nodig toen de tijd naar die gedetineerden toe. Want de gedetineerden toe werden ook... En dan lijkt nou van je don't ja wie takanga was maar. Nee. Wie soort ogri doen? Nee. Ja. Dat heb je de radicaal. No. De wetmancipiers ben de echte militaire heren. Die gedetineerden hadden geen leven hoor. Dan gaat 3 van 5 iemand de mishandel den boy. Maar mij komt aan in Zeelijk eerste doen man. Het heeft ook in de Telegraaf gestaan. De eerste zwarte Surinamer bij het gevangeniswezen. Telegraaf. Maar ik vond het niet als ik vond het, want op Antillen heb ik met Nederlanders gewerkt ook. Dus ik vond dat niet zo geweldig.
Maar hier was het toch wel iets. Mino wist je nou eens het namen aan straat. Zo wit man, wit. En de witte cipier, de mama denkt dat ik gevaarlijk toch. Van blakke man komt dat in. Zwana man. Weet je wel. En dan begonnen ze natuurlijk ook met waar kom je vandaan? Ik zeg De man bij Discoy. Hè? De man bij Discoy. Ja, ze zagen je ook als minderwaardig. Ja. Dan, ik word naar Tori toen. En toen als ik ben ik moeten met haar. Ik heb gewoond in boom 3, tak 4. Ja, ik was op samen van je en met haar. Dus ik ontnam ze alle sarcasme naar mij toe. Dus ik heb me eigenlijk een beetje gedisco, maar later raakte ze gewend aan mij door mijn antwoorden die ik terughoud. Maar ik had een voorsprong natuurlijk. De man ben dodelijk kan assisteren. En mimi ab mi papiera. En dat maakt me krungo. En de man dat die zei oude militairen die ongeschoold waren. Eigenlijk, ze hadden domme krachten nodig voor die gedetineerden. En ik, door mijn kennis, mijn rapporten waren, mijn directeuren die merkten, nee, maar deze man die heeft kennis in huis. Dus zo ben ik in kring. En alle cursussen die gegeven werden, ik werd toen lid van de bond, de Abfacabo. En daar werd ik secretaris afdeling Amsterdam van het personeel, gevangeniswezen. Dus door mijn kennis, kregen we voor die anderen. En wat gebeurde er toen? Bij de Abfacabo kreeg ik natuurlijk background van de bond en die was sterk toen de tijd. En toen was minister Korthals Ansels nog minister van Justitie en mevrouw Korte van Hemen. Ik heb ze op bezoek gehad bij het gevangeniswezen, een rondleiding gegeven. Maar toen was ik al hoofdbewaarder geworden. Dus met de controle was ik de witman. En sommige gedetineerden, ik was anders met gedetineerden. Ik leg uit. Een gedetineerde moet met zijn rug staan als je met mij praat. Ik zou je met je rug te staan, je contact met afwezen. Want ik weet wat ik kan. En ik was echt niet bang voor gedetineerden hoor. Echt niet. En zodoende heb ik gezien dat het probleem lag tussen de Surinaamse gedetineerden en de Nederlandse bewaarders, lag het in de communicatie. Die men verstaan elkaar. Nee. Awai tak los en awai tak borbori. Juist. En toen ben ik zodoende de rotor geworden. Dat deed ik de vertaalslag van die Surinamer naar die Nederlandse bewaarder en de vertaalslag van de Nederlanders naar die Surinamer, wat hij feitelijk bedoelde met wat hij zegt. Een voorbeeld, toen was ik al hoofdbewaarder hoor, toen werd ik geroepen, problemen op de ring. Een Surinaamse gedetineerde, ja, je weet, middags gaan de bewaarders rond met eten. En de Surinaamse gedetineerde vroeg aan die Hollander, mag ik nog 2 sneetjes? Die Hollander, die wil die man tegemoet komen en geeft hem in plaats van 2 sneetjes, geeft hem een halve brood. En die Surinamer vatte dat als belediging op. Met andere woorden, tekjang. En weet je wel, zo heeft hij dat opgevat, de Surinamer. Dus dat moest ik gaan uitleggen. Dat het goed bedoeld was voor die man om jou meer brood te geven, dan heb je nog meer voor later. En het was helemaal niet beledigend bedoeld. Maar die bewaarder die schrok natuurlijk toen die man agressief werd naar hem toe. En heb ik dat uitgelegd. Zo ben ik tot de ontdekking gekomen dat de taal, en toen heb ik het voorstel gedaan aan mijn superieuren,
zou ik niet een leerboekje kunnen schrijven voor de Nederlandse bewaarders, zodat ze de Surinaamse taal konden leren. En wat, En een stukje doordat ze- cultuur. Juist. En doordat ze die taal niet verstonden, voelden ze zich ook bedreigd. Weet je wel. Maar de Surinamers vonden dat niet leuk. Want dat gebruikten ze juist als geheimtaal. Om onderling met elkaar van gedachten te wisselen. Maar ik heb toch doorgezet en justitie heeft het gefinancierd. En op Schutterswijk hebben ze 4000 boeken gedrukt. En verdeeld over de hele, voor alle bewaarders in het gevangenis. Alle bewaarders moesten dat gaan leren. Maar natuurlijk, dat boekje schrijven niet zomaar en kan je ook niet zomaar schrijven. Het moet een leerboekje zijn dat effectief werkt. En toevallig was ik dan ook een beetje afgestudeerd als taalwetenschapper. Dus ik heb die grammatica erin gebracht. Want toen was de Sri-Lantongen oude spelling, werd nog geschreven vanuit de Nederlandse klanken. Oe, e en al dat soort zaken. Ja, ja. En in Suriname waren ze bezig, Hugo Overman, Van der Hils, hoe heet die, mevrouw Esset, Asset is Hein Eersel. en Eersel. Ja, Eersel was de enige die academisch geschoold was. Die anderen niet hoor. Van der Hils niet. En, Overman ook niet. nee, helemaal. Maar toen ik in Suriname was, mijn vader overleed. En toen was dit boek van mij, oude spelling al uit, grammaticaal. En toen hebben ze me uitgenodigd. Ze zeggen, ze zijn bezig met het standaardiseren. Als ik wil meewerken aan de grammaticale bewerking van de nieuwe spelling Sri-Lantongen. Ik heb direct gezegd ja. Maar toen heb ik gezien dat er een splitsing was. Kramp, Asset en nog een andere, die waren tegen die I. Die I. Die I-klank. Ja. Die vonden bijvoorbeeld Baisigri, dan moet je zetten B-A-I, Sigri. Maar dat kan niet, omdat de taalkundig gezien moet je de fonetiek niet over het hoofd zien. Dus de klankleer. Je kan de I niet voor twee klanken gebruiken. Dus bai moet zijn Y. Ja. Sigri, I. En niet bai, I en dan weer die I. Ja. Dat zijn twee verschillende klanken. Ja. Eén klank, one sting, differenti facile schrijven. Ja, precies. Ano kan. Aan de kant. Asa na tongo no sawa pistati. No. Mina yung wang ina tongo. Ja. Sinds we leren, na one sting, na one schrijfmarkie. Dat natuurlijk. Tu differenti sting, na tu facile fu schrijven as sting. Ja, lettisch restrictie. Dus Jude, dus maar Eersel, Van der Hils, Overman, de 3 man dat hij. Dan, dus die legator dat uit ook taalkundig. De man vindt dat, ja. Maar ik zou dan, ja, let je, we gaan naar jou. Dus die spelling heb ik gelijk kunnen verweven. Toen heb ik een afspraak gemaakt naar Eersel. En die is naar Nederland gekomen, want ik moest weer terug. Ik was bij het gevangeniswezen. En toen hebben we samengesteld, een jaar lang hebben we erover gedaan, Eersel en ik, om de nieuwe spelling grammaticaal te benaderen. En dat is het boekje dat uitgekomen is. Maar in Suriname Bij de waren ze nog aan het... volksliteratuur of volksbibliotheek. Ja. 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 We zijn voor Suriname uitgekomen. Bijna een jaar eerder. Omdat Eersel, mijn persoon, Hugo Overman, Van der Hils, die waren het eens. En hier hadden we de middelen. Dus hier hebben we dat boekje uitgegeven van Eersel en ik. Het was toen, weet je, minister Pichot was toen hier, is hier gekomen in Nederland om de presentatie mee te maken. Amanda, jullie lopen ons voor, hè? Omdat wij zijn gegaan volgens de taalkunde. En niet zoals
die mensen daar in Suriname gedacht hadden. Die Maar dat boek- die ben denken, die ben praxeren, die ben doen, mogen in dat tatato. Kijk, zij zijn gegaan op die klanken. Bai Sigri. Bai Sigri. Ja. Terwijl in de taalkunde kennen ze dat niet. Het is Bai Sigri. Vandaar dat we ook in het Sranatongo maar 20 letters hebben en geen 26. Snap je? Dus de klanken. Taal is een kwestie van klanken. En niets anders. Daarom heeft Suriname ook gezegd, die OE is alleen bekend als U bij die Tata. Maar de U is internationaal. In het Russisch, in het Duits, in het Frans, in het Engels, U. In het Spaans, U is U. En dat is voor iedereen duidelijk. En daarom hebben ze de OE veranderd in O, in U. En dat vind ik een hele goede ontwikkeling. Ja. Want dat betekent dat je internationaal ook op dat Dat die eenheid- mee kan praten met naar de tratongen die daar grond hebben. Ja, precies. Kijk, de Chinees heeft bijvoorbeeld moeite met de R-klank. Daar gebruikt hij L. Hij kan die R niet uitspreken. Ja. Ja, als je het in Sranatongo, in plaats dat hij R zegt, zeg je le. Ja. Le. Maar dan schrijf je ook aan die toch? Ja, Ook aan die dus als schrijf maar precies. En zo is het. Dus taal is een kwestie van klanken. En de klanken van de spreker moet je overbrengen op papier, schrijfwijze. Ja. Maar wat gebeurt er? Onze Surinaamse mensen, dat heb ik vaker gezegd, die komen in verwarring met die klankleer en die schrijfwijze. De meeste Surinamers gebruiken Natu differenti van schrijven ze dan tongen, dan wat heertrasan. heel trator. Ligt je takken dan Ja, tongen. cheers, natuurlijk. Maar als ze dat tongen, Ja, maar dat mag- tratongen abetu. Ja, maar na alle tongen is zo. Ja. Even de tata tongen, na doze tongen, soort tongen je wani ook. Attack fasi, de want compleet trasani, lega script fasi. Dan moet je de grammatica gaan doen. In Nederlands ook toch, dat maakt niet, mitagi, de wetman, de Nobelstraaf schreef de eigen tongen, ja, de mitagi, wallo, wallo. In het gevangenis, het doen we ons op in Marokko. Bijvoorbeeld elkaar vrouw mevrouw Lampel, maatschappelijk werker. In de eigen tongen. De rapport moest schrijven, ik kon actie mag zo dan, een corrigering. Terwijl nog een maatschappelijk werker. Want datra, die was gespecialiseerd in het medisch gedeelte. Is hier 100%. Maar amam bem schrijft een rapport, Jimmy, dat is een rapport. Dat is wel lotaal fout, dat is tijd maar dokter. Dat is niet goed. En dat time ik me corrigeren, Jim. Ik me schrijven een boek. En dat heb ik met vele Hollanders gedaan. Hun eigen taal. Want ik was goed in het Nederlands hoor. Maar ja, maar dat moet je wel in Suriname. Want als je op de Antillen of in Suriname onvoldoende krijgt op school, dan ben je afgewezen hoor. Ja. Al heb je 10 voor alle andere vakken. Ja. Maar heb je af voor Nederlands 5 onvoldoende, ben je afgewezen ja. Okay. Ja, ik tampoco. Ja. Maar tidena dei, wat je op is afvesi. Tano affetti. Pardon? Fu accruderi, fu schrijf als een antongo morobo. We worden konanga 220 schrijf marchi, 20 letters. De 60 trouwens, voor het internationale alfabet, we worden konanga, maar we schrijven te adefan nodig voor woorden die bestand. Ja, bijvoorbeeld de Z Ja, bestaat niet. De Z is de S. Ja. Saka. Ja. Sucreertje. Soensaka. Ja. Zuurzak. Ja. Dat is een S. De I heb je ook niet, daarvoor in de plaats is gekomen die Y. Ja. Weet je wel? En zo heb je verschillende. De C zou dubbel zijn. C en de K. Dus wat hebben ze gekozen voor de K en niet voor de C?
Want als je Nee, die klank. Ja, Die klank. ja, als steenvee kan je een S toe. Ja, zo'n Saka. Ja. Kijk, in het Surinaams moet je vanuit de Surinaamse klanken uitgaan. En- Dus zoals die Suriname. En niet van andere talen in de wereld. Als ze naar tongen dan tongen van schrijven. Ja, ja. Nou, dat ben je moest doen. Je denk je in dat dat tongen. Nee. Je denk je in ze dan tongen. Juist. En zo voeren ze maar begin denken in dat tongen. En dan gaan ze dat ook uitdrukken in het Sranantongo. Terwijl je de Sranantongo, de klank moet je houden. Zoals die Sranantongo spreker het altijd heeft gesproken. Ja. Peyego. Dan kan je gaan schrijven Peye, P-E-J-E-Go. Ja. Maar dat is de spreektaal. P-U-E-Go. Maar wanneer je gaat spreken, trek je die woorden samen. Mitak altijd tak unlessief takatongo. Even we maar even een heel lange 20 woorden we zoeken voor persie voor mekaar maar 5 woorden. Ja, precies. Precies. Na vast van atongo etjare schrijven of na lessie. Ja, precies, maar met die exempel dan woorden. Het is er. Het is er. De Nederlander zegt niet het is er. Hij zegt tisser. T-I-S-S-E-R. Ga je dan tisser schrijven? Even schrijven pot Jimmy no sap schrijf dat weer. Maar mi takken dan mi tap mi dan takken dan mi kan grab zijn. Kom eens hier. Ja. Hij spreekt het heel anders uit dan wanneer het taalkundig, als je op school zit, moet je niet zeggen, het is er. Het is er. Waar ga je? Ja. Hoe gaat het? Dus Fa, yutang. ja. Hoe gaat het? Ja. Fai, yutang. Trek je samen, faitang. Ja. Maar dan ga je niet schrijven faitang. Ja. Fa, yutang. Maar je schrijft feni taki jimoro ting na afasi van schrijven. Ja. Ja. Kota ken zo. Je moet gaan naar school voor leren schrijven. Net lekker. Dat heb je gaan naar school voor leren schrijven en lezen de eigen tongen. Dus die gaan ook op school. Ja. Die zitten in de lagere school. Maar onek, als je na tongo na scoren. Ja, dat natuurlijk. Fa use do in na pista. Leren nog. Als er na je af en toe maar toen onderwijzeres, mevrouw mijn afdeling, want ze hebben mij benaderd ook om ze te helpen met het, ze willen voor de jeugd Sranantongo les gaan geven op school. 2 Surinaamse vrouwen. Hier in de Bijlmer heb je ook een mevrouw. 3. En ik vind het een goede ontwikkeling. Want dan ga je die kinderen leren hoe ze hun taal moeten schrijven. Leren lezen en schrijven. Die Hollander heeft het ook met zijn kinderen gedaan. Leren leven op schrijven. Gaan op school, gaan ze leren lezen zo. Maar wij, Surinamers, hebben nooit leren lezen en schrijven in het Sranantongo. Wij zitten nog in de 2e klas. Pwede denk als aan het ik mopo. Huh? Pwede denk als aan het ik mopo dat uno leren na scoren. Omdat als Sranantongo in het verdomde, mag ik het even zo zeggen, in het, Die kan redelijk van AD, want dat is ook een comité. ja, in het verdomde hoekje was. Politici passie. Het was asociaal en daarom werd het genegeerd. Tot nu toe zijn er mensen die afstand nemen van het Sranantongo. Een heleboel jongelui hebben die omslag gemaakt en zijn geïnteresseerd geraakt, juist doordat het grammaticaal is ingevoerd en dat ze het ook begrijpen. Ik heb een hele ontleding gemaakt voor ze. In het Sranantongo, helemaal in het Sranantongo. En ik zie
dat de interesse steeds meer groeit. Een heleboel mensen, mevrouw Toonaar is vorige week hier gekomen. Ze wil 8 boeken hebben. Ik kan geen 8 boeken geven, alles is uitverkocht. Ik zeg, ga bij de boekhandel. Misschien hebben ze daar, hoe heet die, en de draver had nog meer. Ze is daar gegaan, ze heeft ze gekocht. Het gaat om de nieuwe spelling. Kijk, mijn boek is een aanzet, meneer Stewart. Mijn boek is niet het boek. Mijn boek is een begin dat jonge mensen taalkundig verder gaan en dat ontwikkelen. Op academisch niveau. Ja. Uit jonge aanzet. Maar, nou ja, zo, want toesan heb sana nga tong, baka dritenti na kolukuyare, abol, IT area dorba. 1986 bij de DIF2 resolutie. En nu baka de man voor een ministerie voor schoolaffairs. En Morocco. Ja, de one change. die wil go change aan her zijn. Change hersen. Die put two schrift marki die pot baka, chakkan baka. Dat na asay na nga aye. Aan de kant. Leg het van elkaar, zij dan elkaar. Aan de kant, omdat taalkundig gezien, fonetisch gezien, de klankleer belemmert dat. Want dan ga je afwijken van de klank van de spreker zelf. Want de spreker zelf kent die klank niet. Dus je gaat die spreker een nieuwe klank leren in zijn eigen taal. Dus net alsof je het Nederlands met een nieuwe klank komt voor een letter van je eigen taal. Ze hebben, in het Nederlands hebben ze ook veranderd, toch? Die C. Is met sommige woorden is een K geworden. Ja, snap je? Ja. Dus die verandering kan je niet zomaar aanbrengen omdat je vindt dat het zo. Je moet het onderbouwen met argumenten. Je moet ook gaan vertellen waarom je vindt dat het CH moet worden. En dat gaan ze niet kunnen doen. Nou, de leggen dat klankleraar fonetiek. De manchari konawang tak waling na alla desa natong. Ja, maar dat nog kan toe. Jereno, meneer Stewart. In de taalkunde, isap samantak lingua franca toch? Ja. Lingua franca, dat is de algemene omgangstaal die is ontstaan uit verschillende talen. En dat is precies in Suriname gebeurd. Verschillende talen zijn bij elkaar gekomen en de ene heeft iets overgenomen van de andere en daardoor zijn er klanken ontstaan en daardoor is het Surinatongo ontstaan. Dus vastgelegde klanken. En dan kan iemand van buiten niet komen en zeggen, ja, maar die klank hoort niet zo, die klank moet zo zijn. Wie ben jij? Leg dat uit. Ga me uitleggen waarom het zo moet zijn. Ik kan je uitleggen. Maar dat is er nou maar de bezig. Ja, misabi, maar dat is er nou Maar dat is maar voor Dorosé. Maar dat is... Nou, hoe is er nou maar? Ja, maar dat is er nou maar nog scoro. Ze zijn taalkundig niet geschoold. Dat maakt de no sabi. De one die scoro, dat sabi, Eersel. Scoros. Eersel is taalkundig geschoold. Eddie Shari, linguist, taalkundig geschoold. Hier in Nederland zijn brevet gehaald. Dat is goed. Die andere mensen zijn niet geschoold. Losse vingers werk. Mevrouw Renate Zaliger. De Bies. Ze is wel geschoold, maar niet hier. Ze is geschoold in België. En hoe heet die minister, die is helemaal niet geschoold. Ori. Henry Ori. Ja, daarom heeft hij het overgedragen aan de anderen om het te doen. Je moet geschoolde mensen hebben. Daarom ben ik heel blij dat er nu jonge mensen zijn die academisch geschoold willen worden. Dat wil zeggen, ze gaan naar de academie. Lilian Adams was ook academisch geschoold.
Adamson, die ken je, hè? Mhm. Zoals hier is geschoold. Hoe heet ze? Die is naar Amerika gegaan en is daar Abendanon, academisch geschoold. Dan weet je waarover je het hebt. Maar die mensen die niet academisch geschoold zijn, die snappen dat gewoon niet. En die kunnen het ook niet gebruiken. Als je niet weet dat 1 en 1 2 is, ga je dat niet begrijpen. Je moet gaan begrijpen waarom 1 plus 1 2 vormen. Maar toch mi vind ik dat ik umanchero losma die atiji atomo asanatongo maar uno ap novosma die aba fundatie die guahe skoro sabiso skoro fu kan woroko moro fara nanga atomo. Juist, dat natuurlijk. Omus Dat natuurlijk. fa you feni tak kan luku fu los a probleem dis. Het probleem kan los op een jongens maar ook geïnteresseerd en de machine wat lo jongens maar de konjas en mi osso om adviezen te vragen en met tijden ook doen teki scoren academisch taalkunde teki taalkunde daar heb je een basis en als je een basis hebt kan je dat voorzetten. Dat van mij, meneer Stuart, is door toevallige omstandigheden dat ik erin ben gedraaid. Doordat ik de mensen, Nederlanders, die taal wilde leren. Als dat probleem zich niet had voorgedaan, waren we even ver. Was ik niet er eens, want dan was ik ook in datzelfde straatje. Want ik heb er ook niet aan gedacht. Maar wanneer je een ander jouw taal gaat leren, moet het grammaticaal onderbouwd zijn. Ja. Anders gaat die ander je niet begrijpen. Snap je? Ja. Je moet, als je het hebt over taal, moet de basis zijn grammatica. En grammatica moet je leren. Je gaat ook op school om de grammatica te leren. Je gaat ook leren ontleden, zinsontleding, taalkundig ontleden. Dat moet kunnen. Ja. En als je dat niet kan, dan ben je nergens van uit. Want Dus die mensen die... de atomo is zweef. Ja, zeker. Allemaal zeker. kan takken sani lek van wani doe, schrijf sa wani, doe sa Precies. wani. Precies. Maar dat ano kan, dat Nee. zo tongo de libi. De enige mensen die een uitzondering maken op de schrijfwijze, dat mensen die poëzie schrijven, dichters, die kunnen varianten aanbrengen. Dat is een wetmatig zo. Die kunnen in alle talen, niet alleen in het Sri-Lanka, maar ook in alle talen kunnen varianten aanbrengen. Dichters en schrijvers, die hebben een aparte ruimte om hun taal op papier te zetten. Dat zijn dichters en schrijvers. Ja. Wetmatig. Ja. Wat wij moeten doen, meneer Stuart, is een grond leggen. Jonge mensen interesseren om het Sri-Lanka taalkundig te benaderen. En ik ben blij met die mensen die het initiatief genomen hebben in Suriname en hier om de jeugd te gaan leren lezen en schrijven. Want daar zitten we allemaal nog in de beginfase. Ja. Maar want tongo, lekva onder jan aptata tongo lanti fuptata e hor aine tapatongo. Maar senang lanti dape e hor ai atapaptata tongo. Ja, Dene hor ai tap atongo sang wala malay taki juist. Aan en lingua franca. wala malay verstaan. Ja, Maar na vrede fu jena skoro of na leksolesi yere tak asana tongo na plaka man tongo. ja, dat is natuurlijk. Maar ano deso. Nee. Den trouwen hoor je bijvoorbeeld Miroko samen dengan sama di sini. Amanda ben dua pun Hindustani man. Voor Hindustani, hè. Die heeft ook net als het Sri-Lanka heeft hij, behalve de echte Hindustaanse taal. Yap Sernami sang abe rutu in Sernang Ja, en yaba als Hindi.
Juist, en Suriname komt is een mengelmoes. Suriname er zitten ook Suriname woorden in hoor. Ja. Ja. Er zitten ook Suriname woorden in. Suriname is een uitvloeisel van het Hindoestaans. Dat is het Suriname. Met die man heb ik samengewerkt. Marie heet hij. Oh ja. Ja, Muti Marie. ja, die man. Ja. We zijn samen op de televisie hier geweest, hij en ik. Samen met Astrid Roemer. Allemaal. Ik heb beelden nog hier op de televisie van toen nog. Allemaal heb ik nog. Waar ik heb nou gevraagd om dat digitaal. Om te digitaliseren. Om het te laten zien ook. Ja. Hoe dat is ontstaan. Meneer Stuart, weet je hoeveel moeite en tijd het heeft gekost om het Suriname te krijgen op dit niveau? Nog niet wat het wezen moet, maar op dit niveau. Herman Wekker, Muiskens, Lilian Adamson, Eddie Chari, al die mensen, die hebben hun moeite gedaan. In Rotterdam zoveel congressen hebben we gevoerd. Minister van Justitie Pichot is zelf hier geweest. En heeft het gezegd. Maar dat toch minimaal grabu tak lanti na Sernang, noji asanatongo, a occasie voor Chare Serefi Gomoro na fesi. Ja, precies. En awan inkrifasi fa kan chawasan go afesi na tak e woroko na me. Ja. Te woroko ye waka isi tak e wan oloja, jabi skoifi ja olo, je waka wan pisi tak busi ja so jabi skoifi. Fute ukufen a lidpassie van alasan samuswaka. Omdat we nog niet de volledige medewerking hebben van de overheid. Ja. Want het is nog wel- Zij de land die horen naar baka. Je praxeri. Sana je praxeri dat is. Ne? De man vrede, in mijn praxerie, de man vrede tak do last prestige, even Suriname grokon lik. Lik van amus de. Suriname na fu Suriname. Alla Suriname. Mustaka Suriname. Dan heb je eigenwaardigheid. Dan ben je een natie. Dan ben je een volk. Zodra je dat nog niet hebt, dan zwalk je erom. Want dan ben je Nederlander, dan dit en dan dat, dan in de staan, dan zes. No. If you don't want Suriname, je moet straks Suriname toe. Klaar. Dat was de voertaal. Ja. Maar dat is de algemene omgangstaal ook. Dat is de lingua franca van Suriname. Punt. Mi aponsani etaki. Alamani kumbate bera sernan. Anatrobi lekva a kodresingi etaki. A winspe mopo. Disna umurtu. Dat natuurlijk. Mi ap 3 sani sang. Mi feni taki. Unafluku pupe mopo. Ma o ap 3 sani. U aba kondre. U aba fraga. Na u aba kondre singi. If u abde dri dati. Kan de one day. Na sami hopu tak. Adi fo. A tongo asana tongo sa. Tek prati. Na de 3 trouw. Jere nou. Maar de 3 dati. Na unu awis pef gro tapu ide. Iera kondre singi. Isi afraga. Isi apis gro. Alai ate beginaki. Ja. Maar als zing je den, Suriname toch ook ba. Suriname toch ook. Zing je den ba. Ja. Jere nou. Ik kan draaien van je wani. Wetenschappelijk gezien. Een passie wetenschappelijk overwinning. Voor alle de invloeden. Zou ik kunnen. Waarom? Omdat wetenschap is internationaal. En als je op het internationaal niveau komt, moet je wetenschappelijk gaan. Ja. Je kan niet met je eigen dingen komen. Je moet het wetenschappelijk benaderen. En als je het wetenschappelijk benadert, dan kom je. Het gaat een poosje duren, meneer Stuart. Maar ik heb het vertrouwen, ik ben er dan misschien niet meer. Hè? Maar ik heb het vertrouwen, want ik heb het verschil gezien van de jaren 60 naar nu. Kijk, 60, 40 plus 24, 64 jaren later
is het een heel groot verschil geworden voor het accepteren en respecteren van het Sri Tongo. Want vroeger, jongen, je moet niet durven. Het was in het verdomd hoekje. Ja. Klaar. Maar nu heb ik gezien, en vooral de jeugd, hè, de jeugd, vooral jonge mensen die hier getrouwd zijn. Jonge kinderen hier, mijn kinderen zijn hier geboren. Maar ze hunkeren naar het. Het zijn een boeken van mij. 4 edities. Dit is de 4e, deze. Vanaf 1965 tot nu toe is het nog steeds gevraagd. Nog steeds gevraagd. Ik had laatst 1000 gedrukt, alles is weg. Ik heb net maar 6 boeken, die moet ik houden even. Want anders want ik ben van plan, omdat de vraag is nog steeds, en ze willen het hebben, dus ik ga weer misschien 500 drukken en ze de ruimte injagen. Nee. Want de mensen, meneer Stewart, in Duitsland, er zijn 2 professoren van Duitsland hier gekomen in Nederland, mij benaderd en mijn toestemming hebben gevraagd omdat ze een woordenboek van mij in het Duits te vertalen. Dus aan mij gwe, Ja. aan mij borgwe, in Amerika. Maar zo lees me hier dat als er naar tongo, en ik wa loopt to ik wa onder. Nee, Ano so furus ma itaka tongo moro mendes ma itaka tongo. ja, Maar en me arkiu en samis refeshi. Agere kato ano tongo sma wan lera tongo sma wan saba tongo sapfa skrifi fa itaki angri de fu lera tongo. mevrouw Toonaar heeft mij laatst, 3 weken terug. Die vrouw ze heeft een scriptie gemaakt van het Engels. Hij heeft mij gevraagd. En ze heeft een paar woorden gebruikt in haar scriptie Sri-Lanka. Ze zegt, toevallig heb ik uw naam gelezen als Sri-Lanka-deskundige. Mag ik u vragen, kunt u dat voor mij corrigeren? Meer dan 40 woorden. Ze had ze geschreven, maar in de spreektaal. En ik heb het allemaal omgezet in de schrijftaal. Die vrouw was zo blij. Zo blij, zo blij, zo blij. En nu heeft ze een Engelse versie gemaakt van haar scriptie met zoals ik het heb. Dus aan mij kringo, maar het gaat erg traag. Er zijn mensen die geïnteresseerd raken, maar nog niet genoeg mensen om het die push te geven. Zo moest Maar maar jij bent ook een van degenen die die push geeft naar binnen. Je moet, als je die goede weg, als je taalkundig benadert, kan niemand je stoppen. Ja. Want je kan het hard maken, Ja. taalkundig. Dat andere, met denk zo als zo'n taak. Nou, denk je zo, je schrijven lek van Amos schrijven. En dan kom je naar boven. En ik heb gemerkt, geloof me meneer Stewart, van toen naar nu mag ik zeggen dat die toch nog heel veel ladders naar boven zijn gekomen. Ja, want misap van krutu bij krutu, die af kruderi bij kruderi, doen we kies revidentie in CBT Fevi. Ja. Want toen maar bij de wel ik Jack Pinas, Fene, Bruma, taki, nona ateng fu, doen ze dan gaan tongo, maar officieel aan ja in kondre. Of zou we doen? Want dan tak op dat tongo of we lukken voor Engels tongo. Ja, nou, dat is natuurlijk. De sansami beere zeiden de man bewani, trawando bewani nataki. Ja, hij kost om mijn money. Dan moest pot abra om een boek juridisch aan de soort sanati. Ja, dan ook. Ik kare non-argument. Ja. Want if you want a tongo, de kisat de work of de pot a tongo lek van a tongo moest die alla sernama allemaal die elibi na work of dat. Missie tak atongo ik krenko. Acceptatie de. Zijn de en mi breedte. Want vanaf 19
58, 85. 85 was het eerste boekje van mij in de oude spelling. Vanaf 1985 tot nu toe. Je kan het even checken bij het Centraal Bureau van Instituut voor Centraal Bureau voor CBR, hè? Niet CBR, CBS, CBOI. voor statistieken. Ja, statistieken. Ja, ja. Dat is het boekje van mij, is het meest verkocht. Bij elkaar genomen, meer dan 40.000. En dat is al in de ruimte. Dus 40.000 mensen hebben dat. Dus dat is al een grondlegger. En ze varen daarop. Er zijn andere boeken. Weet je, ik heb dat boek niet hier. Of de krant heb ik niet hier. Elsevier heeft een paar taalkundigen geïnterviewd. Die woordenboeken hebben geschreven. Kijk, Koesie, mevrouw, hoe heet ze? Blanker, ja. Blanke. En de enige die objectief, eerlijk gezegd heeft, ze zegt meneer, aan de pers, hè, heb ik gelezen, zal ik maar die krant laten zien. Zij zegt, mijn boek, haar woordenboek, is de basis van haar woordenboek, is mijn woordenboek geweest van Max Harder. Zij is de enige Blanker, die, ja. En dat vind ik toch, vele mensen doen dat niet hoor. Ja. Ze doen alsof zij dat gedaan hebben. Maar zij zegt, de basis van mijn boek, haar woordenboek, is gelegd door Max Harder. Ik ben er verder op ingegaan. Ja. Maar dan heb ik actie voor Luku. Van zoals aan moest schrijven. Bika een low woord toe. En voor Kijk, mijn boek is... en voor tak net tapu of zo. Maar Kijk, van nee, euro kan het nog deze. Tak je een los aan iets de in dat boek zijn. En hij schrijft zo. ja, luister nou. Dus we leren. Ja, kijk, luister nou. Dat eerste boekje van mij moet je zien, ik probeer bij herdrukken correcties aan te brengen. Is een aanzet. Er zullen her en der nog fouten liggen, typefouten, schrijffouten, maakt niet uit. Maar de essentie van dat boek is de het leren. Natuurlijk. Max Harder is niet van maakt. Max Harder is niet de bedweter. Tuurlijk maakt Max Harder ook fouten. Maar we moeten niet proberen die fouten te gebruiken om die ander te kraken, maar juist proberen om de fouten te herstellen. Ja. Een aanvulling geven. Ja. Dan ben je positief bezig. Want ik kan natuurlijk ook fouten maken in het uitspreken en schrijven van dingen. Ja. Tuurlijk. Ja. Ik ben een mens net als allemaal. Ja. Maar dan moet je dat niet gebruiken nou als zwaaistook van zie je dit. Ja. Nee. En ik ben helemaal open. Ik sta open. Ik zeg aan mensen ook die mijn boek lezen. Als je fouten ziet en je bent er niet meer in, geef me feedback. Dat stel je mij in staat om te herstellen. Maar wanneer je dat niet doet, dan blijft die fout doorgaan. Ja. En maar los maar, op ons aan het taki, Sanskrift in dat boek, dat boek. Na sade. Maar dat is altijd zo. Nee. Pika atomo etan gro. Tuurlijk. Atomo etan lolo. De taal groeit, hij groeit. De taal groeit, elke taal. Nederlands, Duits. Kijk, de Duitse taal is helemaal veranderd nou. Het schrijven zelf is veranderd. Van toen, zoals ze de Duitse taal schreven, en kijk hoe het nou geschreven wordt. Heel anders dan toen. Ja. Snap je dus? De taal is iets dat groeit. Het groeit, ontwikkelt zich. Ja. En dat blijft niet passief op één plaats staan. En dat komt naar rato van de sprekers. De mensen die spreken. Zo Ja, komt het. want je bent sama bigi man Papa Koenders toe toch? Zo maar? Papa Koenders. Ja. Eén betaki en één libi akondere in ayari 5 tenta sebi. Ja.
kon dede. Maar before a dede, abetak mo sa ni tak sedang sa atang tak two different tongo, prespari tongo in na kondre. Au tang mooi pisteng. O mooi tutenti jari au tang. De tutongo dat die otam beheers als senang, na senang. Ano de taki awang o overtref atrawa. No. En maar i AI abewa na senang tongo. Ja. Tronk Maar fos tongo. in mij ook toe, dat me wel niet. Maar ano dorete so far uit. Nee. En yuna negi tenti na IT jari. Ja. If i boluku ko taki ting tina fevi tu tenti jari gua fesi. Fu pe un knap no. Fayu esheng. Fayu eshitak asana tongo omeke. Oh, making. Isap zijn er met dat zo. Omdat men ziet dat de jongen of uno. Ik kies interesse. En op die story dat hij, als aan ik grow, moro jongen, ik kom naar groepen. Moro jongen, ik raak geïnteresseerd. En dat na een passie. Want zodra je atang sribi, nou was man op interesse, de autaan zo. Maar aan interesse ik grow en op die sting sa je timing, voor mij lukken, tot 20 jaar, dan me ziet dat ik moro na moros ma ik kies interesse in asarananto. Ik minosabi pe ala desma ik moto. De mij lees me neng, de mij vreemde mensen, sma die minosabi, umas ma masma, de bel me. Moro voor umas ma, de bel me. Voor jebding, nanga asarananto. En zolang me libi, me doen. Maar je De tak... naam Jimmy Noti, me jebding, me sording, lugo, me sording a passie. Mineta ik denk dat je hem doet, met sording a passie van je moest doen. Ja. Je tak valk mo san je tak dape interesse de. Dus dat wat tak interesse voor jong wang de. Dus dat wat taki de bigismaf ding no knap na de baka fu tak van takaton doan sa nga to. Nee. Meneer, mijn diwa exempel. Dat aan het heeft idee. Want grasma, met elkaar en denk wat dat televisie. En ching, als er eens er even taxer naar toe. Grasma, bisma. En ching, begin taxer naar toe. Is op zijn grasma itaai. Saya tak kasih nama tongo, yung tak tata tongo, bigisma, etay ap chiwang wa lera sa nama tongo, atak saya yung tak kasih nama tata tongo. Dem bigisma abasan in de ede. Tenang ano? Ja? Tenang ano? De do ondro jato. Juist, da ap tata tongo. Maar ap tata tongo o last passie, maar no het. Omdat het was verboden om het Senantama vroeger te spreken. Echt bij wet verboden. En ik heb nooit gehoord dat dat verbod is opgeheven wordt. Nooit, vandaag, tot nu toe niet. Dus, waar heb je gezoeken met dat, hè? Ja. Voor ik ook aan het wagen. Ja, nou, en de Nederlandse taal is zodanig ingebed. Vooral bij die oudere Surinamers. Dat is de taal die je prestige geeft. Dat is en je was status. Ja. Maar misschien dat ik als er dat om, ik kreeg om saafsaafje. Ja, net like wat agama. Ik kreeg om saafsaafje, maar we hebben nodig de jeugd. We hebben nodig, kijk, van die oude mensen kan je afschrijven hoor. Oude Surinamas, ze gaan niet mee met je gaan. Die oudere Surinamers, zoals ik ben helemaal verjongd. Ja. Ik ben 98, maar ik ben net die in denken en doen. Net als die jongeman op straat hoor. En met je denkt op die manier. En daarom vind ik dat het heel bijzonder dat ze mij ook niet in de steek laten. Want de groei van die jongeren. Kijk maar op Facebook. Toen ik begon,
had ik 400. 4001. En er steeds meer mensen die vragen me, mag ik u? Maar ik neem niet iedereen natuurlijk. Ik kijk wie hun medestanders zijn bij Luku. En als ik zie dat meneer Stewart bij hen is en zo, weet je wel, dat mijn hart wegkomt. Maar anders, als ik je niet ken, Ja, niet doen. dat was een andere zaak. Ja toch? Ja, we brengen tak om Max Opadoro, verteren egitori, fasa na tomo fago, peude, peuwango. Ja. Ja, wan boskopo gide wang, die etang feti asernan tomo. Maar meneer Stewart, don't forget it. Dat papas sawe waka, apasi sawe waka voor krengo, nang asalanto. Altijd jo abisma, die operberi, voor juku koneni, Voor akai. akara ankra, en if de man, voor teka makti, ook to abra, nelek, adeng presenteren, dat is het. Je ziet, als er nang, want toesma, maar mijn denk, deze abwalanga libiëre, want toesma die want change als er aan het doen. Nanga de woord zou je daar weer afvisten van de origine. Hoe change CH nanga de. Asay na nga ayay. Ja. Maar taalkundig, ano tek grond. Dat woordje ook toe bijvoorbeeld. Is dubbel gezegd. Ja, is dubbel gezegd. Ja, ook. Het is, Ja, toe. ja, het is gewoon toe. Toe, ja. Klaar. We laten ons schrijven in dat isolatie toe. Ja, Toe. ja, zeker. Maar ik ben een beetje kritisch. Als iemand me een stuk geeft, ik heb een heel 40 pagina's voor mevrouw in Suriname. Is onderwijzeres. Heeft een scriptie gemaakt. Heb ik het helemaal voor haar gecorrigeerd. Zoals het moet zijn. En ze is geslaagd ook. Oké. Nou, dat is in ieder geval, nou, lep vroeg toe. Iepi. Of vroeg toe die ben groen. Ja, zeker. Iepi, vaak een lepi. Aki zijn papier dat hij den. Meneer Stewart, laat me één ding zeggen. Ik ben helemaal niet gebaat bij halleluja. Ik ben erbij gebaat als Ranantongo gerespecteerd wordt en gewaardeerd wordt, net als alle andere talen. Dan ben ik al blij. En dan hoeft het helemaal niet komen door Max Zorgen. Maar taka tong, Ja, tonga fesi, maar Dat zoda wat- maar baka. ja, tuurlijk. Dat ik toevallig erin ben gerold, is een toevallige omstandigheid. En dat ik het zo gelopen is, ja. En dat ik mijn interesse is gaan groeien, want ik had helemaal geen interesse hoor. Die interesse is gaan groeien toen ik zag dat het ook in Nederland, want dat is het mooie, in Nederland, waar het braakterrein was, en niet in Suriname, amang asai di sai, amang being gro, Asiri. amang Assyria, amang gro, en dat mis je, Outroa kan country one day. dat natuurlijk. Met taki Nanga tani. een jeppie voor meneer Stewart, wie de zeker zeg ik. Moros made. Ja, Boforus made fu yepi, do wasanang asanan tongo, mi etak wasani, atongo da fesi. Dat is het. Uko meeting, ja, uka luko sa kan doen ang yepen Ja. krakem chimoro, jen watera, jen yang, vakan kontrol wakan country. zeker. En mi bekis van Fatori, vader heeft mi pabenden al libido. Ab je draaien denk ik. Dan als man die abe die van no teka a fraga pupota sananatonga tapse. Tangi voor dat die masra sordam. Usatak morfara wantra lesi. Ja.